Hoe komt dat je dat normaal vindt of abnormaal vindt dat er een zwarte naast je loopt of naast je op de bus komt? Ik ga in Brussel naar school omdat ik in Halle niet zo'n goede ervaringen heb gehad. We gaan vertrekken naar Roemenië. Sinds wij hier zijn en de helft van onze familie in Kosovo is, het doet goed voelen om te weten dat je hebt iemand van je familie om zo bij hun te gaan wanneer je wilt. Toen ik in Brussel naar school ben gegaan, heb ik heel wat geleerd over stereotypes, dat je dat niet altijd moet geloven. Vroeger werd er heel veel verteld rond Marokkanen en vreemden en Brussel en alles wat je maar kunt inbeelden. En ik heb gewoon geleerd dat je daar niet altijd alles over moet geloven. Ik herinner me nog de eerste dag van het eerste middelbaar. En ik was zo in een jurk en ik voel me zo kei oncomfortabel. Zet je de eerste schooldag met een jurk gekomen? Ja, maar zo die typische met vierkanten en zo. Oké. Ik was zo de enigste met blond haar. Ik herinner mij dat goed van mijn jaar, precies. Echt niemand anders? Nee. In het begin voelde ik me echt ongemakkelijk, omdat iedereen mij zo bekeek en zo. Terwijl dat ik vond dat we allemaal dezelfde mensen waren. Ik zag zo niet echt het verschil. Misschien waren er heel weinig Vlamingen. Ja, er waren er denk ik in het begin geen. Dus. En dan in het begin zeiden ze mij ook zo na. Omdat zo bijvoorbeeld, als ik zo echt iets typisch Nederlands zei, zoals, oké, dat is nu wel een slecht voorbeeld, maar bijvoorbeeld hou je bakkes of zo. Dan gingen ze dat zo nadoen, maar zo echt op hun manier en zo. En... Ja, vroeger zag ik jou meer zoals een typisch Vlaming. En, ik begreep je niet zoveel, omdat ik niet zoveel Nederlands kon. En ik praatte niet zoveel met jou en jouw vriendinnen. Ik bleef meer in mijn cirkel en zo. Maar nu, ik heb je meer leren kennen en ja, het is echt leuk om met jou te blijven. Ik leer meer Nederlandse woorden. Ja, inderdaad. Je moet het alleen nog juist uitspreken. Als je het weet, is het goed. Ik heb soms het gevoel, als ik bijvoorbeeld een short aandoe of zo, dat mensen mij bekijken van wat doet hij dat aan? En dan gaan ze direct al namen op je plakken van hoer of dat past niet bij haar lichaam. Het is juist speciaal dat de mensen uniek zijn op hun manier. Ik wil gewoon kunnen zijn wie dat ik ben. Ik ben een Romana als een kamer zelfs. Klein, ik kan je een klein toertje beginnen. Ten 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 ten. Ten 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 ten. Wat doe je? Hallo allemaal, we zijn vandaag de 24e. We zijn nu in Roemenië, bij mij thuis, waar ik heb opgegroeid tot 10 jaar. En ik ga jullie een beetje tonen, mijn kamer en zo. Daar beneden, dat is allemaal speelgoed van wanneer ik was klein. En Ja, mijn broer was ook klein. Hier is mijn broer. hallo. Hallo. En dat is mijn kamer van wanneer ik was klein. Oké, je moet niet zo lawaai doen, weet je. En dan hier hebben we zo foto's met mij wanneer ik was klein. Sinds 2014, dat is lang geleden. Ik was nog hier op school toen. Bijna alles is nog intact op zijn plaats. Ik zie mezelf als een naïef persoon. Ik weet dat de wereld is niet zo perfect. Maar in mijn hoofd, ik heb echt zo die image van... We kunnen de wereld goed maken. We kunnen zo niet meer racisme, niet meer seksisme. We kunnen samenleven.
my goal in life is mijn eigen magazine hebben. Wanneer ik mijn magazine heb, dat gaat zo zijn van elke maand een nieuwe zo cultuur, future. Februari, dat is zo Black History Month. En dat magazine gaat alleen maar zijn voor zwarte mensen. Dus hun cultuur, hun small businesses en dat dingen. En dan één keer dat gaat zijn over misschien mensen van België. En dan één keer dat gaat zijn van iemand van Spanje, zo elke maand. En zo, dan zo ook wanneer het is Pride Month. Dan ook voor hun een ding doen. Niet altijd zo richting zo witte mensen, maar ook andere dingen zien. Meer kansen aan mensen geven. Dat is mijn doel in het leven. Regarde d'abord s'il y a les voitures. Les voitures, il y a la voiture, il n'y a pas de voiture. Voilà, elle est là maintenant. Doleka. Doleka. We zijn naar België gekomen omdat ik denk mijn moeder meer het gevoel had dat het hier ging beter zijn voor ons, haar kinderen. Ik ben eigenlijk niet meer teruggegaan van sinds dat ik geboren ben eigenlijk. Hè. Ik ken eigenlijk mijn land niet meer. Dus ik heb daar geen beeld van of zo. Doordat ik juist heel lang op internaat heb gezeten, is dat eigenlijk dat is niet echt 100% in mij. Het is toch wel tijd om te gaan zien. Ik ben groot, ik weet wat het leven is. Ik denk te weten wat het leven is eigenlijk. Ik wil alles kennen, alsof ik nieuw geboren ben en dat ik alles weer moet leren. Echt zien van waar dat ik kom, van waar dat mijn moeder komt, van waar dat ze bepaalde dingen heeft aangeleerd, waar ze is gaan studeren. Alles. Ik denk dat dat de basis is, hè? Jezelf kennen. Dat is echt schitterend hier. Dat is de paleis van de... Ja. Nee, mag niet. Dat is het kasteel van de oude koning van Roemenië. En de koningin. En ze kwamen hier om te rusten. Dat is zeer luxueus. Ze hebben veel materialen gebruikt, zeer dure materialen, veel dingen cadeau ook. Dat is echt heel mooi. De stad waar ik uitkom, dat is Iași. Het is een mooie stad en een stad die leeft. Hi, I'm Alexandra, Romana's cousin, and we're here at Iași, where Romana was born. Het was ook heel fijn om haar terug te zien. We hebben zo al onze verhalen verteld van wat is er gebeurd. I haven't seen her actually for quite a long time. Yeah, for 3 years. And we're like very happy to see each other. I love you, darling. Ook al voel ik me in Brussel thuis, vind ik het nog steeds altijd leuk om naar Roemenië te gaan, om mijn familie te zien, om me een beetje verbonden te voelen met mijn cultuur. Oh my god, such a diva as always. Ik voel niet 100% Roemeens wanneer ik ben in Roemenië, ook al ben ik daar geboren. Ook omdat mijn Roemeens een beetje zo slechter is geworden. Mensen kunnen mij ook zien en ze zien dat ik van buitenland kom. En dan kijken ze jou ook van, oh kijk, de buitenlander is daar. Dus ik voel mij ook een buitenlander daar. Flag, that's the one with the flag. So this is how we watch Trollface wanneer je niet daar bent. Albina. Margarita. Haide. Ško više vam mirala šum? Ik heb heel veel vrienden uit Halle die best wel tegenstrijdig naar Brussel kijken, omdat ze nog steeds veel met die media zijn en veel naar tv kijken.
Je kent de Pieterstraat in Brussel. Ik ken niks in mee. Niks. Ik ken de Pieterstraat in Brussel. Kent je dat? Ja, ja. Pieter Camus. Polis is niet anders. Weet je wat ze vraagt? Is Anderlecht ook in Brussel? Dat vraagt ze. Dat heeft toch dingen, dat is toch de grote markt? Nee. Ja, de grote markt. Alle culturen vind je terug in Brussel. Ja, dat is wel waar. Dat is wel. Ja, elke cultuur dat je kunt inbeelden. Qua Hans jaar vooral Chinezen. Maar dat is toch niet racistisch gezegd? Maar nee, is toch waar? maar gewoon hoe dat je dat zegt. Vooral Chinezen. Japanners. Maar ja. Juist de Chinezen. Ja, je hebt die nog nooit zien lopen, al die toeristen in groep. Dat is wel Maar ja, maar dat zijn toeristen. Maar je voelt je dan wel nog in een... Je voelt dat dat wel van Brussel speciaal is. Op dat vlak gaat je graag naar Brussel. Ja, ik ga heel graag naar Brussel. Alleen op een puntje. Maar waarom? Waarom moet je zeggen? Waarom gaat je graag naar Brussel? Ja, waarom? Maar alleen de cinema. Maar alleen, er is toch meer? Er is toch cultuur in Brussel, die gebouwen. Maar ja? Manneke pis, dat is toch... Dat is Ja, gewoon maar dat is cultuur. echt hè. Sorry. Wanneer dat ik andere mensen dingen hoor zeggen over dan bijvoorbeeld andere nationaliteiten, dan heb ik soms zoiets van, je kent u niet. Maar dan soms als ik op school kom of ik hoor zo van andere nationaliteiten dat ze dan zeggen, dat ze dan van alles zeggen op Vlaamse mensen of blanke mensen, dan heb ik ook zoiets van, je kent ons ook nog niet goed. Want je denkt dat direct dat wij racisten zijn of dat wij allemaal racisten zijn. Daar word ik eigenlijk echt, ik word daar echt boos van. Ik voel mij sowieso meer Congolees dan Belg. Soms is het positief, soms is het negatief. Jammer genoeg soms. Jammer genoeg. Omdat ik vooral op een zeer jonge leeftijd het al door had dat ik verschillend was. Niet door mijn talenten, niet omdat ik iets goed kon, maar omdat ik een andere huidskleur had. Een andere afkomsten. En dat ik mentaal door mijn moeder gewoon klaar ben gemaakt om de brute wereld aan te kunnen eigenlijk. En fait, est-ce que tu crois en Dieu? Ouais, je crois. Toi? Aussi. Je me rappelle quand c'était Ramadan, allez, tout le monde était chez nous et c'était bien, c'était mon ambiance. Pas comme si toute seule. Je sais même pas. Pour nous, tu vois, c'est Oui, pas pour ça, mais voilà, mais plus... quand t'as pas de personnes, j'ai pas d'envie de le faire. Même si c'est pas pour d'autres personnes, je vais pour moi-même. Ça aide. Și nu ne duce Tată pe noi în spiță și ne zbăvește pe noi cele rău, căci a Ta este împărăția și slava în veci de veci. Amin. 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 Dacă am și suntem supărat, rugăm să ne ierți, Doamne Dumnezeule, și îți mulțumim, Doamne, pentru dragostea și iubirea Ta, pentru că am ajuns cu bine acasă la părinții mei. Te rog să-i binecuvintezi cu sănătate și putere, așa în bătrânețele lor și îți mulțumim. Amin. Amin. Hallo allemaal. Na een week en een half, 2 weken, gaan we terug vertrekken naar Brussel. Maar we gaan zo even nog stoppen in Brașov en andere plaatsen om te visiteren en zo, te bezoeken. Maar ik ga weg van mijn grootouders. En ja, ze gaan, zeker mijn oma, ze gaat beginnen huilen. Vă urez drum bun, sănătate, să ajungeți cu bine, să fiți fericiți și succes la învățătură. La plecarea voastră facem o poză frumoasă pe care trebuie să o păstrez toată viața. Pe asta am făcut deja poză.
dat ik zo niet goed was en zo mentaal toen, hebben ze mij dan bij jullie gestuurd wat dat wel goed was. Thuis hebben we als christendom opgevoed. Ik heb een afslag genomen, gaan we zeggen. Allee, ik heb de reactie gezien van mijn ouders wanneer ik heb wel iets gepresenteerd. Dat was ze waren gestrest. Deze, dat is de eerste ding dat ik heb gemaakt.